In de metro. Sorry, gaat deze metro naar Centraal Station? Ja, over 10 minuten stopt hij daar. Is het normaal dat het zo druk is? 's Ochtends reizen veel mensen. Weet u of deze lijn vaak vertraging heeft? Meestal is die vrij op tijd. Kan ik hier ook overstappen? Ja, op Centraal Station heeft u veel aansluitingen. Is er een dienstregeling in de wagon? Ja, die hangt boven de deur. Mag ik mijn rugzak hier neerzetten? Ja, zet hem gewoon bij uw voeten. Komt er zo een omroepbericht? Ja, ze melden elke halte. Hoeveel haltes zijn het nog? Nog 3 tot Centraal Station. Is dit een sneltrein? Nee, deze metro stopt op elke halte. Is er airco? Ja, maar soms is die wat zwak. Kan ik mijn kaart hier in de metro kopen? Nee, kaartjes zijn alleen bij de automaten. Is deze wagen altijd zo luid? Ja, vooral als veel mensen praten. Waar stap ik het beste uit? Het beste vooraan bij de deur. Moet ik ergens op letten als ik uitstap? Ja, laat eerst de anderen uitstappen. Komt Centraal Station zo? Ja, de volgende halte is uw bestemming. Bij de dierenarts. Goedemiddag, kunt u mijn huisdier even bekijken? Ja, natuurlijk. Zet het alstublieft op de tafel. Sinds wanneer hoest het zo erg? Dat is pas sinds een paar dagen. Moet ik me zorgen maken? Nee, het lijkt op een lichte verkoudheid. Heeft het medicijnen nodig? Ja, ik geef u een mild middel mee. Hoe vaak moet ik het middel geven? 2 keer per dag, 's ochtends en 's avonds. Moet ik het vandaag rustig houden? Ja, graag weinig beweging en veel rust. Mag het normaal eten? Ja, maar liever iets lichts. Moet ik de temperatuur meten? Alleen als het erg moe lijkt. Hoe lang duurt het herstel? Meestal 2 tot 3 dagen. Kan ik morgen al gaan wandelen? Een kort rondje is prima. Moet ik veel water aanbieden? Ja, drinken is heel belangrijk. Is de verkoudheid besmettelijk? Nee, niet voor mensen. Moet ik nog een keer terugkomen? Ja, over 4 dagen voor controle. Waar kan ik de rekening betalen? Direct vooraan bij de balie. Kan ik ook met PIN betalen? Ja, pinnen is mogelijk. Bij het tankstation. Sorry, waar staat de pomp voor benzine 5,65? De pompen voor benzine zijn meteen rechts vooraan. Moet ik eerst betalen of daarna? U betaalt na het tanken in de shop. Heeft u vandaag veel klanten? Ja, op dit moment is het best druk. Is er hier ook een wasstraat? Ja, hij staat direct achter het gebouw. Is de wasstraat open? Ja, hij is de hele dag open. Waar kan ik de bandenspanning meten? Het apparaat staat links naast de luchtpomp. Kost de lucht iets? Nee, de lucht is gratis. Kunt u motorolie aanraden? Ja, deze olie past bij veel auto's. Waar staat de olie? In het rek. Verkoopt u ook ruitreiniger? Ja, we hebben verschillende soorten. Kan ik hier de tankdop openen? Ja, druk gewoon op de knop in de auto. Hoeveel moet ik tanken? Vul het beste tot aan de streep. Waar kan ik betalen? Binnen bij de kassa. Neemt u ook pinpassen? Ja, pinnen is mogelijk. Kan ik een bon krijgen? Ja, ik print hem meteen voor u. Bij de toeristeninformatie. Goedendag, waar vind ik een plattegrond? De plattegrond ligt daar op de balie. Kunt u een mooie plek om te wandelen aanraden? Ja, het park bij de rivier is erg populair. Is er hier een museum in de buurt? Ja, het kunstmuseum is maar een paar stappen verder. Hoe kom ik daar het beste? Loop gewoon de hoofdstraat af en ga dan links. Zijn er rondleidingen door de oude binnenstad? Ja, er worden regelmatig rondleidingen gegeven. Moet ik me aanmelden? Nee, u kunt gewoon langskomen.
Waar vind ik goede restaurants? In de binnenstad zijn veel gezellige eetcafés. Kunt u er één aanraden? Ja, het kleine restaurant op het Marktplein is erg bekend. Zijn er hier informatiefolders? Ja, naast de ingang staat een rek. Heeft u tips voor uitstapjes? Ja, een wandeling naar de heuvel met uitzicht is erg mooi. Waar vertrekt de bus voor uitstapjes? Vanaf het plein voor het gebouw. Is er fietsverhuur in de stad? Ja, bij het grote plein aan de rivier vindt u er een. Is het centrum goed te voet bereikbaar? Ja, de afstanden zijn kort en prettig. Waar kan ik souvenirs kopen? In de kleine winkels naast het stadhuis. Heeft u een tip voor rustige plekken? Ja, de tuin achter de bibliotheek is heel rustig. In de ijssalon. Pardon, welke smaken heeft u vandaag? We hebben veel smaken, bijvoorbeeld vanille, aardbei en chocolade. Mag ik eerst even proeven? Ja, ik geef u graag een klein proefje. Heeft u ook vegan ijs? Ja, we hebben meerdere plantaardige smaken. Welke smaak is erg populair? Veel gasten houden van de fruitige smaken. Is er ook ijs zonder suiker? Ja, we hebben een lichte variant. Waar kan ik de prijzen zien? De prijzen staan op het bord boven u. Krijg ik het ijs in een beker? Ja, beker of hoorntje, wat u wilt. Is het hoorntje knapperig? Ja, we maken het elke dag vers. Heeft u ook toppings? Ja, we hebben noten, sauzen en kleine stukjes. Mag ik 2 smaken mengen? Ja, u kunt meerdere smaken kiezen. Zijn er ook drankjes? Ja, we hebben water, sap en koffie. Mag ik buiten zitten? Ja, buiten zijn er veel plekken. Waar kan ik geserveerd ijs bestellen? Dat kunt u vooraan aan de toonbank doen. Kan ik ook iets warms krijgen? Ja, we bieden warme dranken aan. Waar betaal ik? U betaalt direct aan de toonbank. In de taxi. Sorry, kunt u mij naar het stadscentrum brengen? Ja, stap alstublieft in, ik breng u direct erheen. Is het ver van hier? Nee, de rit duurt maar enkele minuten. Kent u een snelle route? Ja, ik neem hem weg, zonder veel verkeer. Is het hier altijd zo druk? Dat hangt van de dag af, maar vaak is het druk. Kunt u het raam wat openen? Ja, ik zet het een stukje open. Zijn er mooie bezienswaardigheden onderweg? Ja, we rijden langs een oud plein. Kunt u daar even langzamer rijden? Ja, ik verlaag de snelheid. Is het plein populair bij toeristen? Ja, veel mensen komen er graag. Mag ik achterin muziek aanzetten? Ja, als het maar niet te hard is. Kunt u een café aanraden? Ja, dicht bij het centrum is een gezellig café. Rijden we daar langs? Ja, ik kan een kleine omweg maken. Is de taxi gekoeld? Ja, de airco staat zachtjes aan. Kan ik met PIN betalen? Ja, pinnen is geen probleem. Krijg ik een bon? Ja, ik print zo een bon voor u. Zijn we er bijna? Ja, het centrum ligt direct na het volgende kruispunt. Bij de luchthavengate. Sorry, is dit de juiste gate voor mijn vlucht? Ja, hier vertrekt uw vlucht. Weet u wanneer het boorden begint? Het begint over korte tijd. Moet ik mijn ID klaarhouden? Ja, houd hem alstublieft klaar. Wordt hier iets omgeroepen? Ja, meestal komt er zo een bericht. Mag ik mijn handbagage hier neerzetten? Ja, zet het gewoon naast uw stoel. Zijn er toiletten in de buurt? Ja, net om de hoek. Waar kan ik iets te drinken kopen? In het kleine winkeltje recht tegenover. Is dit deel altijd zo vol? Ja, veel passagiers wachten hier. Zijn er zitplaatsen bij het raam? Ja, daarachter langs de glaswand.
Mag ik bellen terwijl ik wacht? Ja, dat is hier toegestaan. Wordt het vluchtschema vaak veranderd? Soms zijn er kleine wijzigingen. Moet ik van tevoren iets invullen? Nee, alles is al geregeld. Komen hier veel internationale vluchten aan? Ja, dit deel staat daarvoor bekend. Kan ik al naar de vliegtuigdeur gaan? Wacht alstublieft op de omroep. Is mijn stoel in het vliegtuig makkelijk te vinden? Ja, de borden zijn heel duidelijk. In het vliegtuig. Pardon, is deze stoel vrij? Ja, u kunt hier gaan zitten. Kunt u mij helpen met de tas? Ja, ik leg hem boven in het vak. Weet u of we snel vertrekken? Ja, we gaan zo opstijgen. Mag ik mijn mobiel nog gebruiken? Ja, maar graag in vliegtuigstand. Zijn er dekens aan boord? Ja, ik kan u er een geven. Kunt u zeggen waar het toilet is? Het is achter in het gangpad. Komt er vandaag iets te drinken? Ja, later komt een drankkar. Heeft u deze vlucht al gedaan? Ja, ik vlieg deze route vaak. Is het meestal rustig tijdens de vlucht? Meestal is de route heel aangenaam. Mag ik de stoel wat achterover doen? Ja, dat kunt u doen. Is er een veiligheidskaart? Ja, die zit in het vak voor u. Komt er een omroepbericht? Ja, kort voor de landing. Heeft u een tip tegen oorpijn? Kauwen helpt veel mensen goed. Is de vlucht lang? Hij duurt even, maar niet te lang. Komen we direct in het centrum? Nee, vanaf het vliegveld gaan bussen en treinen. Op de parkeerplaats. Pardon, weet u of ik hier mag parkeren? Ja, dit deel is voor alle bezoekers open. Heb ik een parkeerschijf nodig? Ja, leg er alstublieft één duidelijk in de auto. Mag ik ook langer blijven staan? Ja, zolang u de regels volgt. Is er hier een zone alleen voor personeel? Ja, die is achteraan gemarkeerd. Weet u waar de uitgang naar het gebouw is? Het pad loopt daar tussen de hagen door. Kan ik mijn fiets hier ook neerzetten? Ja, rechts staat een fietsenrek. Is deze plaats vaak zo vol? Ja, vooral in de middag. Zijn er schaduwplekken? Ja, onder de grote bomen links. Mag ik even in de auto wachten? Ja, dat is geen probleem. Weet u of hier camera's zijn? Ja, sommige zones worden bewaakt. Is het terrein veilig? Ja, het geldt als zeer veilig. Kan ik hier ook een grote auto parkeren? Ja, achterin zijn bredere vakken. Waar vind ik het parkeerplan? Het hangt bij de ingang op een bord. Is er een directe weg naar de straat? Ja, volg gewoon het kleine pad. Mag ik de koffer even neerzetten? Ja, zet hem gewoon naast uw auto. In de auto na de vakantie. Hoe voel je je na de lange reis? Ik ben een beetje moe, maar vrolijk. Vond je de vakantie leuk? Ja, hij was erg ontspannen en mooi. Kijk je uit naar thuis? Ja, ik verheug me op mijn eigen bed. Heb je alles ingepakt? Ja, ik heb alles nog eens gecheckt. Is de auto comfortabel genoeg voor de rit? Ja, de stoel zit heel fijn. Zal ik een raam open doen? Ja, wat frisse lucht is fijn. Wil je muziek luisteren? Ja, iets rustigs is fijn. Heb je een pauze nodig? Nog niet, ik voel me fit. Was het strand jouw hoogtepunt? Ja, het strand was echt prachtig. Wil je volgend jaar weer daarheen? Ja, dat lijkt me wel wat. Heb je genoeg gedronken? Ja, ik heb een fles water bij me. Denk je dat we goed doorrijden? Ja, het verkeer lijkt rustig. Heb je straks zin in een kleine picknick? Ja, dat klinkt als een goed idee. Wil je de foto's later sorteren? Ja, dat doe ik graag op mijn gemak. Ben je blij dat we eindelijk vertrokken zijn? Ja, nu begint het relaxte stuk van de terugreis.